Eerste motoren melden zich alweer hier op Waterslei. Dat betekent dat we zo meteen ons gaan opmaken voor nog 3 ronden wedstrijd bij de junior vrouwen. Maar ons ook gaan opmaken voor de eerste intermediate sprint van vandaag. Voor de eerste maal 5, 3, 2, 1 punt voor het sprintklassement. Als ook 6, 4 en 2 seconden meetellend voor het algemeen individueel klassement. De secondjes dus die mogelijk van doorslaggevend belang kunnen zijn. We gaan ons opmaken dit voor de eerste intermediate sprint. On the way to the first intermediate sprint of today. For 5, 3, 2 and 1 point for the sprint classification. And also 6, 4 and 2 seconds for the overall classification. After passing the finish line there are still 3 laps of racing to do. De eerste puntjes dus verdeeld aan de Stam en de Bos. En nu dus zometeen ook de eerste punten hier voor het sprintklassement op de arrivé. Liggen er 5, 3, 2 en 1 punt te wachten. Als ook 6, 4, 2 bonusseconden voor het overall klassement meetellend. We gaan ons opmaken dus voor de eerste intermediate sprint bij passage. Zijn er dan ook nog 3 ronden te rijden. De laatste 3 kilometer, daar hebben we een lijntje liggen en zien dat daar alles bij elkaar zit. In front of the race all together at this moment. Ik betekent dat wij is opgemaakt is zometeen voor de sprint hier om de puntjes en de seconden. Vooraan dus alles compleet, zojuist bij passage van het 3 kilometer punt. Daar dus alles tezamen. En opmars dus naar de eerste intermediate sprint van vandaag. 5, 3, 2 en 1 punt. Meetellen voor het sprintklassement op de groene trui. En uiteraard ook de bonusseconden. 6, 4 en 2 seconden liggen er te wachten. Meetellend voor dat individueel totaalklassement. Verschil tussen de nummer 1 en 2 met 2 seconden. Aan de leiding dus de Spaanse Paula Ortiz-Taco. Op de tweede plaats is het daar Maria Ochkosinska, de jonge Poolse, de draagster van de witte trui. Benieuwd of zij zich ook nu voorin zullen gaan melden om die spaarzame puntjes voor het sprintklassement, maar ook om die dure bonusseconden die mogelijk van doorslaggevend belang kunnen zijn wanneer de dames zometeen hier gaan passeren. Langs de hoek van Chapeau Catering, maar uiteraard ook van Grauwels Vastgoed, van CSU en ook Ridley Bikes. Mooie namen in het peloton der sponsoren van deze Ladies Challenge hier op Waterslei. Sprintklassement, daar aan de leiding is het ook de Spaanse leidster in het individueel klassement. Zij pakte daar al de nodige puntjes en heeft dus ook de groene trui in haar bezit. De groene trui die in deze etappe wordt gedragen door de jonge dame uit Groot-Brittannië. Het sprintklassement dus betekent zometeen 5, 3, 2, 1 punten hier op de meet. Als we gaan kijken naar de intermediate sprint, dus daar is het ook allemaal erg spannend als we de dames hier zometeen in beeld gaan krijgen. Bij passage hebben we zometeen nog 3 ronden te rijden. Passing the finish line, there are still 3 laps of racing to do. After 3 tour. 3 ronden zijn er zometeen nog te doen als we hier gaan passeren. Lastige klimmetje hier op Waterslei, alvorens we zo meteen dus gaan sprinten om de punten. First intermediate sprint of today for the 5, 3, 2 and 1 point and 3, 6, 4 and 2 seconds. Ja hoor, daar komt ze. Daar is de witte trui, daar pakt ze de nodige secondjes. Als we gaan kijken, inderdaad, hier is het de Poolse Maria Ochkosinska. Pakt daar de puntjes. Hier de Spaanse, die pakt daar ook de puntjes mee. De derde dan die hier passeert. We hebben het over de andere Spaanse jonge namen. Irati Aragouz.
Goeren. Zij ook daar met 2 puntjes en nog 2 seconden. Hier de bonus gepasseerd met nog 3 ronden te rijden. Still 3 more laps to do. Encore 3 tours. 3 ronden zijn er nog te doen. 3 ronden zijn er nog te doen hier bij de passage. 3 more laps of racing to do. Encore 3 tours. 3 ronden nog te gaan voor de junior dames in deze slotetappe van de Ladies Challenge hier op Waterslei. Vooraan dus met Ukrosinska, met Ostistako, met Arugoren, met Castro de la Serna, met Niera. Dus al die Spaanse dames, ja hoor, die bewaken het slot daar voor dus Paula Ostis. Maar ook de passage op de 6e plaats zagen we daar onder andere Zoe Roach. We zagen Marianne Toy, de kampioen van Estland. We zagen ook Daniela Hersinova, Lydia Kussen. Ook daar allemaal bij de eerste 10 dames gezien. Met nog 3 ronden te rijden. Still waiting for the Brookhaven to pass the finish line. With 3 more laps to do, nog 3 ronden te rijden. Still some riders between the team cars, or 10 degrees riders between the team cars with 3 more laps to do. Drie ronden zijn er nog te doen. Als we hier ook deze dames zien passeren, zitten er nog 2 minuten 56 achter de eerste rensters. 2 minutes and 56 seconds behind the first riders in the race. 2:56. There's a time gap at this moment for the group now passing the finish line with 3 more laps to do. Het peloton is aan het verbrokkelen met 1 dame die de aanval heeft geopend op dit moment. Dat zijn de berichten die we horen via Radio Tour. Onderlinge verschillen zijn nog te klein om te kijken wat de huidige verstand van zaken is. Wie er in de aanval is gegaan met nog 3 ronden te rijden. Kijken we hier ook naar de passage van Hanna Kies. En ze kwam hier al door op 4 minuten en 10 seconden achter de eerste dames in de wedstrijd.